Ja, dames en heren, goedenavond. De straten zijn weer leeg. Ja, nu wel weer. Hè? Ja, nu wel weer, hè. Ja, het was even heftig net. Het was even heftig. We hebben gezegd, Jacques is voor de laatste keer. Dat was ook bij, zo bij het programma Cultuur. Maar zoals u weet vullen wij altijd 2 uur. Ja. En het tweede uur is weer wat anders. We gaan ons meer concentreren op de muziek. We vertellen wat over de muziek. En ik heb ook gezien dat we een thema hebben op muziek. Ja, hè? Ik heb er gezien. Jacques, je moet weten, Jacques die stuurt mij altijd een dromer, de muziek doen. En wat voor thema heb je gekozen, Jacques? Dromen. Ik heb het gezien. Ik droom graag. Ja. Ja, dat weet ik. Ja. En af en toe droom ik bij mijn eigen, dan denk ik, wat droom ik nou weer? Wat droom ik nou weer? Maar de volgende, de eerste wat we hebben, heeft niks met dromen te maken. Niks. Maar wel met een Dark End of the Street en van de Commitments. Dat is wel te gek. Ja, de Commitments kun je herinneren van de film die verschenen is daarbij. En dat ging over een groep mensen uit Ierland die een soulbelt wilde oprichten. En een van, waarom was het blank als wat? Ja. En een van de termen die ze hadden was, I'm black and I'm proud of it. Ja, het was pure soul. Het was pure soul en met een hele goede zanger. Maar laten we een stuk luisteren. Dat is The Dark End of the Street. Ook wel bekend van, ik dacht wel zo'n pikkerdig. Dat mijn hoofd zou eens goed kunnen. Komt-ie. The Commitments. At the dark end of the street, that is where we are. Hiding in shadows where we don't belong, living in darkness to hide our wrong. You and me at the dark end of the street. You and me. I know time is gonna take. We have to pay for the love we stole. It's a sin, and we know it's wrong. Oh, but our love keeps going on strong. Steal away to the dark end of the street. You and me. They're gonna find us. They're gonna find us. They're gonna find us, love, someday. You and me at the dark end of the street. You and me. And when the daylight by chance we'll go down the town. We should meet, just walk on by. Yeah. Oh, darling, please don't you cry. Tonight we meet at the dark end of the street. The Commitments, Dark End of the Street. Ja, en de volgende keren moet je toch eens Mustang Sally draaien. Dat is een uitstekende deze, van plaat. Deze versie hier, van deze, hoe heet die jongen? Van die, The Commitments. Ja, ja. Nou, zullen we eens doen, zullen we eens meenemen. Ja. En als u zelf een suggestie hebt van draai dat, of u heeft een suggestie. U weet, we hebben altijd een filmmuziekrubriek en we hebben een cover van de week. Laat het ons even weten. Je kan nu bellen, 013 534 1344. Ja, ik weet het namelijk omdat ik de bassist van dit geheel, Hamish Stewart, gevolgd heb. Heeft, had, hebt. Maar die zat niet in de Commitments, hè? Ja, wel. En die heeft later ook bij Paul McCartney in de band gespeeld. Oké. En toen kwam ik hem tegen daarin. En dat is toch wel te gek, hoor. Ja. Pretenders heeft hij ook ingespeeld. Maar goed. En die Lennox? Nee, Pretenders. Wat de Pretenders? Chrissy Hynde. Chrissy Hynde, die ben ik in de war. Chrissy Hynde en Annie Lennox. En Annie Lennox zat bij een onder. Ja. Moet ik zo even kijken. Met Dave Stewart. Ja. Goed. Nog steeds. We gaan even straks ook muziek van Annie Lennox zomaar nemen. Oké. We gaan
We gaan naar de hippie tijdperk. Ja, 60 jaar terug. Ja. We springen. U bent gewend van ons in dit programma, springen we heel erg door de tijd heen. Ja. De ene keer zijn we in de 60 jaren en dan zijn we in het jaar 2000. John Sebastian, zegt jou dat wat? Jazeker. Loving Spoonful? Ja, ja. Kom maar. Hey, jongen, met dit prachtige weer. What a day for a daydream. What a day for a daydream. What a day for a daydreaming boy. And I'm lost in a daydream. Dreaming about my bundle of joy. And even if time ain't really on my side, it's one of those days for taking a walk outside. I'm blowing the day to take a walk in the sun. On somebody's new mowed lawn. I've been having a sweet dream. I've been dreaming since I woke up today. It started me in my sweet dream. 'Cause she's the one makes me feel this way. And even if time is passing me by a lot, I couldn't care less about the dues you say I got. Tomorrow I'll pay the dues for dropping my load. A pie in the face for being a sleepy bulldog. Or you may be daydreaming for a thousand years. What a day for a daydream. Custom made for a daydreaming boy. I'm lost in a daydream. Dreaming about my bundle of joy. Loving Spoonful met What a Day for a Daydream. Ja, je zit hem helemaal zitten zo, een beetje relaxed op je tuinstoel. Ja, heerlijk, hè? In de tuin. En als het donker is, dan gaat alsnog de zon schijnen, weet je wel? Ja. Het is gewoon een vrolijk liedje. Ja. En jij hebt ook nog wat vrolijks, geloof ik, hè? Nou, ik weet niet of het zo vrolijk is. Nee. Maar we hebben de filmrubriek weer. Vanavond ja, precies. Een keertje weer eens teruggepakt. Ik ben van ons gewend, we draaien dan wel eens muziek uit de film. En we vragen dan altijd... Weet je uit welke film? Nou, Jacques, onze expert daarin, die weet het altijd. die weet het altijd meteen. Maar ja, het zou leuk zijn als je het weet, bel even. 534 1344. Ik zeg niks, wie komt hij aan? You're only sleeping. What?
into the world of night. Through shadows falling out of memory and time. Don't say we have come now to the end. White shores are calling. You and I will meet again, and you'll be here in my arms, just sleeping. What can you see? Ik zal de titel niet vragen, maar Annie Lennox, hè? Dat was Annie Lennox, ja. Met de Eurythmics. Daar hadden we net over. We hadden net over Pretenders, dacht ik. Maar het zijn de Eurythmics waar zij bij zat. Ja, precies. En ik heb het laatst nog gezien, en dat heb je ook gezien. Dat was er bij dat concert van Paul McCartney. Over de Beatles was dat. Mm-hmm. 50 Years the Beatles of zoiets. En daar zong ze ook nog een Beatle-nummer. Echt, helemaal goed. En ze heeft laatst nog een CD uitgebracht. Maar ook oudere nummers, waar een hele mooie vertolking van Georgia op staat. Ik weet niet meer waar ze luisteren. Dat is echt te gek. Over, wat jij zegt, ga ik een keer doen. Ja. Tenminste, moet je niet overdrijven natuurlijk. Als je tijd hebt. Vorige week hebben we het gehad over de Beach Boys. Ja. En hebben we het over de Close Harmony van de Beach Boys gehad. Brian Wilson. Ja. En dat heb ik gezegd. Ik heb een stuk muziek gevonden. Of ik heb een stuk gevonden waar de muziek van de CD is afgestript en alleen de stemmen overblijven. Dus je hoort heel, heel goed de Close Harmony van de Beach Boys. Ja, het enige nadeel is hierbij dat het af en toe stil is. Omdat de muziek eronder uitgestript hebt. Maar het geeft wel een goed beeld, denk ik, van de kwaliteit ook van de Beach Boys. Ik denk dat het nou leuk is om ook eens op te letten hoe groot eigenlijk Brian Wilson was. Want die heeft alles. Hij is nog steeds. Hij leeft nog. Hij heeft alles, heeft hij dus gearrangeerd. Zonder ook maar één noot op papier te zetten. Ja. En dat is zo bijzonder knap. Hij deed andere voor wat ze moesten doen. En dat gebeurde. Pak stukken als Good Vibrations. Ja, God Only Knows. Dat is een groot voorbeeld. Ik zou zeggen, tik hem maar op. Komt hij aan. What I'd be without you. If you should ever leave me, the life would still go on, believe me. The world could show nothing to me. So what good would living do me? God only knows what I'd be without you. God only knows what I'd be without. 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 God only knows what I'd be. God only knows what I'd be without you. John B.
my grandfather and me. Around Nassau town we did roam, drinking all night. Got into a fight. Well, I feel so broke up, I wanna go home. So hoist up the John B. sail and see how the mainsail sets. Call for the captain ashore, let me go home. Let me go home. I wanna go home, yeah, yeah. Well, I feel so broke up, I wanna go home. The first mate, he got drunk. He broke in the captain's trunk. The constable had to come and take him away. Sheriff Johnstone, why don't you leave me alone? Yeah. Well, I feel so broke up, I wanna go home. So hoist up the John B, hoist up the John B. See how the mainsail, see how the mainsail. Call for the captain ashore, let me go home, let me go home. I wanna go home, let me go home. Ooh, yeah, yeah. Feel so broke up, I wanna go home. Wat een harmonie is, hè? Ja, dat zijn de Beach Boys. En als je de muziek, als je de muziek eraf trekt. Ik heb dat niet zelf gedaan. Ik heb bij toeval vond ik iets op YouTube. Ik zocht wat en ik kwam dit tegen. Ik denk, dat is leuk. Dat heb ik nog niet eerder gehoord. Want ja, dat is heel erg bekend om natuurlijk de Close Harmony. We hebben een heleboel mensen geprobeerd. Ja, de Harmony, je hoort, ja, zeker. Ja, je hoort ook de partijen, de verschillende zangpartijen, heel goed samenklinken. Ja, prachtig. Ja. We gaan weer een paar stapjes terug. Ja, een paar stapjes. Eigenlijk zijn ze, ja, nee, deze zijn iets vroeger, denk ik. Everly Brothers hebben we nu. We gaan terug naar de dromers, ja? Ja, zeker. Rond 60, hè? Ja. Rond 60, 61, 62. Everly Brothers, Don and Phil Everly. Ja, all I have to do is dream. Ja, kom wel. Ja. Dream. Charms whenever I want you, all I have to do is dream, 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 dream. When I feel blue in the night and I need you to hold me tight, whenever I want you, all I have to
Ja, er is toch niks lekkerder dan dromen? Niet? Het is wel nou fijn, ja, het is wel fijn. Ik vind het wel fijn. Vooral s'nachts. Ik droom ook wel eens hoor. Ja, vooral s'nachts. Dat weet je nog zelf, hè? Dat weet je niet meer, zeg eens nog wel. Nee, jij nooit. Droom jij nooit dan? Ja. Huh? Van een heleboel dingen, maar die ga ik ook niet vertellen. Oh. Nee, maar ik eigenlijk van, ja, daar heb ik geen dromen te maken. Ik zocht een bruggetje naar het volgende nummer. Ik denk, kan ik bij dromen doen? Ja, ik denk, ik lul ook maar een end in de ruimte. Misschien ja, dat dat helpt. We springen weer in de tijd, Jacques. Okay. We zaten net begin 60 jaren, denk ik. Zo'n beetje, met de Everly Brothers. Ja. We gaan nu een paar decennia verder. Ja. Met Joe Bonamassa en Bret Hart. I'll take care of you. Verder heb ik er helemaal niet zo over luisteren. Is het vrij recent, denk ik, hè? Het is redelijk recent. Komt ie aan. Oké. Okay.
Joe Monopas en Bad Heart. Ja, mevrouw heeft ook wel een strot, zeg. Ja, die kan er wel een beetje, zingen daarbij. Ja. He, ik zeg net een beetje op die rauwe stemmen van de verleden. Ja. He, de Janis Joplin. Ja. Janis Joplin was iets rauwer nog. High stem. Hey, we gaan naar een nieuwe rubriek toe. Of nieuwe rubriek, weer een terugkerende rubriek. Ja, dat is de cover van de week. Ja, jij hebt hem meegenomen, hè? Ik heb hem meegenomen. Ik heb jij de zomer in je hoofd? Ik heb deze week gekozen voor Summertime. Ja, kan toch niet anders met dit weer? Ja, hè, dat wist ik niet toen ik hem uitkoos. Maar het was vandaag een mooie lentedag. Ik dacht, oh, Summertime kan past er wel in. Ja, die kan je altijd draaien. Absoluut. Summertime, dat is een aria uit de opera Porgy and Bess. Uit 1935 al. Ja. En dat wordt helemaal gespeeld, die hele opera, staat hier verder bij, door een donkere cast. Vandaar ook dat die heel weinig uitgevoerd wordt, want het is heel moeilijk om een donkere cast bij elkaar te krijgen. Blijkt dat zo zijn. Het lied groeide eind jaren 30 uit tot een klassieker onder de liefhebbers van de klassieke muziek, jazz, blues en de popmuziek. Summertime werd geschreven door George Gershwin, die deed de muziek. Dubois Hayward, die deed de tekst. En de tekst is mede ontleend aan een traditional, All My Trials heette die. En zo zijn er een heleboel hits en goede muziek voortgekomen uit traditionals. Ira Gershwin was de voornaamste tekstschrijver voor Porgy and Bess, maar aan Summertime droeg hij niet bij, hoewel zijn naam uit zakelijke overwegingen vermeld wordt. Dubois Hayward was de schrijver van dat nummer, Porgy, waarop de opera is gebaseerd. Toen de samenwerking met Hayward spaak liep, schakelde George Gershwin zijn broer in, Ira, als librettist. De opera begint als Clara, Summertime, als slaapliedje voor haar baby zingt. De melodie klinkt enkele malen terug. Ik zal hem niet gaan zingen, maar de eerste tekst die luidt. Summertime, and the living is easy. Fish are jumping, and the cotton is high. Your dad is rich, and your mom is good looking. So hush, little baby, don't you cry. Het origineel is een opera-aria gezongen door een mezzo-sopraan, begeleid door een symfonisch orkest en een koor. Tegenwoordig kent de Summertime Connecties uitvoeringen in vele stijlen. Als ska, Zuid-Amerikaans, alle ritmes, rock, house mixes in allerlei vormen. Alle stijlen van jazz tot Dixieland, hop en geïmproviseerde muziek. Ik zag al in 35 maakte het publiek eerst kennis met Summertime. In dat jaar ging Porgy and Bess in première en werd als de eerste plaatversie van Summertime opgenomen door Helen Jepsen. Met koor en orkest onder leiding van Alexander Smollins. De alleroudste opname door Abby Mitchell op piano, begeleid door Gershwin zelf, is een repetitieopname uit juli 35, die decennia later boven water kwam en pas in 91 op het cd werd uitgebracht. Er zijn een heleboel coverversies van Summertime uitgebracht. Er zijn zo'n 4000 verschillende coverversies. Ik heb er drie achter elkaar gezet. En ja, kijk maar eens of je weet welke zijn. Vind ik altijd wel leuk. Komt-ie. Looking, yeah. I said, hush, little baby, don't you cry.
charge of good, and the cotton is high. Oh, your daddy's rich, and your ma is good-looking. Ik had het drie jaar. Wie was die vrouw achter? We hebben gehoord voor de luisteraars. We hebben het in de studio al even over gesproken. De eerste was Billy Stewart. Ja. De tweede was Brainbox. En de derde is Louis Armstrong en Ella Fitzgerald. Oh. Ook niet de eerste, de beste. Magnifiek. Die daarbij zijn. Ja, prachtig. Ja, heel mooi, hè? We gaan een sprong maken. Alweer. We gaan weer een sprong maken. En waar gaan we heen? We gaan naar, een paar jaar geleden hoor, het is niet eens zo gek lang, maar het is, en eigenlijk is het al een klassieker toen het uitkwam. Marco Borsato met Dromen zijn bedrog.
Je bent een droom die naast me ligt. Je kijkt me aan en let je uit. Eén keer in de zoveel tijd komen dromen. Dromen zijn bedrog, maar ik doe het zo graag. Ja, maar dan kunnen het wel bedrog zijn. Dromen kunnen leuk zijn, hè? Ja. Ja, als ze niet leuk zijn, zijn het nachtmerries, hè? Ja, en die vergeet je weer. Ah, joh, die moet je niet hebben. Hey, we blijven bij de dromen, hè? Ja, Mama Cas, die ken jij nog wel, hè? Ja, Mamas en de Papas, hè? Dat Mama's was de iets wat gezette dame. Ja, dat was die dikke. Nou, ik zei het iets anders, maar... ze was flink van gewicht, moet ik maar zeggen. Maar wel met een van de beste stemmen. Ja, met de mooiste stem die er was op dat moment, ja, hè? Zeker te weten. En later werd het solo gegaan, hè? Ja. Nou, dit is uit haar solo. Ja, maar was toen ze dit alleen gemaakt had, was ze toen nog bij de Mamas en de Papas? Nee, dit is... Toen waren ze uit elkaar, hè? Dit is uit haar solo-oeuvre, laat ik het zo zeggen. En het leuke is dat de band die erachter staat, dat zijn studiomuzikanten, dat zijn de Reckling Crew, en die hebben ongelooflijk veel... platen in de jaren 60 begeleid. En dat is vanaf de Monkees tot de Bee Gees. Dean Martin, noem ze eigenlijk allemaal maar op. Die in de tijd bij Capitol opnames maakten. Die kwamen allemaal daar. Dat is ongelooflijk als je ziet wat die gemaakt hebben. Mama Cas met A Dream, A Little Dream. Stars shining bright above you. Night breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Say nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me. While I'm alone and blue as can be, dream a little dream of me. Stars fading, but I linger on, dear, still craving your kiss. I'm longing to linger till dawn, dear, just say. Find you. Sweet dreams will leave all worries behind you. But in your dreams, whatever they'll be, dream a little dream of me.
Heerlijk, dat Lazy Mama Cash. Mama Cash. Dream a Little Dream. Ja. Geweldig. Mooi nummer, hè? Hey, No Sunshine, wat ga jij nou doen, joh? Ja, ik heb net Summertime gedaan. Ja. Ja, en ik denk het wordt een keer avond. Ja. En dan hebben we geen sunshine. Althans niet hier. Ain't no sunshine. Nee. When she's gone, zeggen ze ook daarachter. Ja, ja. Ja, hey, komt ie. Bill Withers. Oké. Okay. Sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. Wonder if she's gonna stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't no home. Anytime she goes away. And I know, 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 I know. Sunshine when she's gone. Only darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone. This house just ain't no home. Anytime she goes away. Sunshine when she's gone. It's not warm when she's away.
geweldig. Bill Withers. Ain't No Sunshine. Ja. Ja, hey, Ad. Ik heb weer zo'n droomliedje. Ja, van wie? Ja, van Fleetwood Mac. Ja, iedereen iedereen heeft toch wel die LP van Rumours van Fleetwood Mac nog wel op zijn plank liggen. Iedereen hem heeft, maar zeker de wat oudere generatie. Ja, die zal hem hebben, ja. Nee. Ik heb daar het nummertje Dream van genomen. Ja, wie is de zangeres? Nicky? Stevie Nicks, heel goed. We gaan naar Dream. Oké, komt-ie. Ja, is toch mooi, hè? Blijft mooi, hè? Ja, Stevie Nicks van de CD Rumours. Ja. Dreams. Origineel is eigenlijk nog een vinyl, hè? Origineel, ja. Het is een normaal, het was een LP. Ja, prachtig.
Op LP is die uitgekomen. Je hebt een paar hele goede LP's, CD's die uitgekomen zijn en die het helemaal gemaakt hebben. Room is er een van, Pet Sounds is er een van, Sgt. Pepper. Ga zo maar even door. Ja, zo hebben we er nog wel een paar. Zo zijn er wel een paar meer, hè? Maar zo niet, we gaan naar het laatste nummer toe. Ja, zeg Ad, ik schijn hem niet uit. Ja. Ik kap hem mee. Ja. Echt. Ik weet het. Dit is de laatste uitzending voor mij. Ja, en zoals nu ook. We hebben de vorige van de cultuur weer ook. Ja. Kun je nogmaals bedanken. Ja. Ik hoop dat de luisteraars je zullen missen. Ik weet twee zeker. Ja. Ik geef jou de eer het laatste nummer aan te kondigen dan. Ja, nou ja, ook een van mijn favoriete schrijvers. Muzikanten, de Beatles, die hebben Hey Jude geschreven. Je zal de pech hebben dat je zo'n nummer schrijft. Ja, is jammer, hè? En dat is uitgevoerd door een soul-gigant, Wilson Pickett, met Hey Jude. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let in your heart, then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute you let her under your skin, then you'll begin to make it better. Anytime you feel the pain, hey Jude, refrain. Don't carry the world upon your shoulders. It's a fool who plays the cool by making the world a little bit colder. Hey Jude, don't let me down. You found her, now go on out and get her. But remember, Jude Wilson Pickett. Hey Jude Wilson Pickett, het laatste nummer van de uitzending. Ja. Wat gaan we dan doen? Dus volgende week. Volgende week zal het iets anders eruit gaan zien. Het is niet helemaal zeker of logvereniging zal doorgaan. Volgende week zullen we een logcultuur een half uur langer laten duren. Dus 90 minuten in plaats van de normale 60 minuten. Logvereniging zoals u het nu kent zal waarschijnlijk niet meer terugkomen. Ik verwacht dat eigenlijk niet, maar wees gerust, een aantal items nemen we mee naar de andere uitzending. Ik hoop je volgende week wat meer te vertellen. Ja. Jacques, bedankt. Graag gedaan, Ad. En ik zou zeggen, ik neem er straks eentje op je. Ja, ik ook. En, op jou. Dan, ja. En, maar ik hoop niet dat je meegaat, want dan jij lust het ook. Ja, nee, dat gaan we dan niet doen. Dames en heren, ik zou zeggen, tot volgende week, 7 uur bij Logcultuur. Het ga je goed, veel succes.